Wat mij opvalt is dat onderwijs het thema is waar samenwerking nodig is. Het zijn de mensen die ons met elkaar verbindt. Dus ook met Aruba, de studenten die in Nederland gaan studeren of omgekeerd of ook voor kortere tijd. Die vormen de band. En dan hebben we wel gemerkt dat om die band te versterken, dat we extra veel aandacht daaraan moeten besteden. Aan onze studenten om te zorgen dat ze een succes worden. Zowel in Nederland als op Aruba. Maar ook dat we in het onderwijs zelf van elkaar kunnen leren. We hebben een aantal van dezelfde uitdagingen als het gaat over de lerarenopleidingen, als het gaat over de aansluiting op de arbeidsmarkt. Daar kunnen we ook als ministeries van elkaar leren. En uiteindelijk hebben we denk ik veel meer gemeen dan we denken. En ja, als er één ding is waar die band tussen Aruba en Nederland zichtbaar is, dan is het denk ik ook echt in het onderwijs. Dus we hebben een aantal nieuwe instrumenten ontwikkeld en één daarvan is de Koningsrijksbeurs, zodat het nu mogelijk is voor studenten uit Aruba voor kortere tijd, voor 6 maanden, een stuk van een opleiding of een stage in Nederland te doen. Dat betekent dat ze niet een hele studie in Nederland hoeven te doen, maar wel de ervaring kunnen opdoen en tegelijkertijd ook een mooie toekomst in Aruba kunnen behouden. We hebben al in het vierlandenoverleg elkaar vaak gesproken en we hebben een paar hele concrete dingen kunnen regelen. De Koningsrijksbeurs is er één van, maar ook het gezamenlijk onderzoek naar de arbeidsmarkt. We gaan werken aan een pre-academic year, dus het wordt voor studenten mogelijk om zich een jaar voor te bereiden op een studie in Nederland. Ja, dit zijn gewoon hele concrete initiatieven die studenten echt gaan helpen.